geweldig. Hey, weet je, dan ben ik 14 dagen. Dan ben ik 14 dagen geleden en ik zet aan kijken naar de uitslag van de postcode loterij. En dan zit ik bovenaan in de gezet stond, roken is dodelijk. Ik ben gelijk gestopt. Vorige week stond er gezet, alcohol is dodelijk. Ik heb een druppel meer gedronken. Gisteren was ik in de gezet, seks is dodelijk. Nou, ik zeg ik niet zo vandaag. Lees ik geen gezet meer. Geweldig, ik vind het nu wel leuk hier, jongen. Nou, ik kom net die vuur aan nog een ooit schoolvriendin tegen. Ik zeg, weet je wie heet het? Ja goed, zegt ze, ik heb al 4 kinderen. Ik zeg, 4 kinderen, wie heten ze? Alle 4 ver, zegt ze dan. Ik zeg, alle 4 dezelfde namen. Ze dan in mijn stik ben, hè, zegt ze. Dus morgens moeten opstaan. Dan hoef je maar 1 keer te roepen, ver, opstaan. En dan komen die alle 4. Ja, als we s'avonds gaan eten, dan hoef je maar 1 keer te roepen, ver, eten. En dan komen die alle 4. Ik zeg, weet je, maar wie luistert dat dan als we er 1 van die 4 moest hebben? Ja, zegt ze, dan roep ik ze met de achternaam. Hé, maar dat is misschien schoon om te vertellen. Een paar weken geleden, toen stond s'avonds om 1:30. De Gaston van de postcode loterij die weer aan de deur. Goedenavond. Ik kom u de cheque brengen, zegt hij. Ik roep geliegen de keuken naar de vrouw. Zij beroert met boterhammen smeren. Ik ga morgen helemaal werken. Toen zei Gaston, wat doe jij voor de kost? Ja, ik zeg, ik ben perschef. Wie appelsientje. Ja, zegt, hoe doe jij dat al langer? Ja, ik zeg, ik heb van tevoren altijd in een Volkswagen garage gewerkt. En dan zei de baas, als ze uit zichzelf weg is, dan krijgt ze een nieuwe Polo. Ja, wie heeft toen in een slaag ook gepakt, dan zei hij, wil ze er met kort of met lang moeten. Dan zegt Gaston, heb je alles wat gewonnen in de loterij? Ik zeg, ik heb 1 keer met kinderen in zijn wc-burstel gewonnen. Maar na 14 dagen was ik toch alweer wc-papier aan het gebroken. Ja, zegt hij, dan heb ik goed nieuws. Want vanaf vandaag word jij de gelukkigste man van heel Limburg. Ik zeg, nou, dat kent toen mijn vrouw nog niet. En hoe gelooft er mij deze check? Ik zeg, non de juge, nu val ik in één slag boven de balken en de normen. Ja, zegt er, dan schenk je toch wat aan een van onze goede doelen. Heb ik geleerd voor de PVV van Geert Wilders een nieuw touringcarpus gekocht. Ja, om onze Geert het gevoel te geven dat er 56 zetels zijn. Ja, nu heb ik midden in de nacht die mijn overbuurman aangebeld. Ja, die duikt met een slaperig gezicht op. Ik zeg, ik heb de postcode kanjer gewonnen. Ja, zegt hij, dan laat ze me dus zeker al morgen vreugdelijk kunnen vertellen. Ik zeg, ja, maar ik wil niet de enigste zien, die wordt er hier nacht voor wakker liggen. Ik zeg, mijn vrouw die druimde s'nachts al weken dat ze met een miljonair gedroogd worden. Ja, zegt er, ben doe maar blij, die van mij, die denkt dat overdag is die door de stad lopen. Ik denk, nu geeft ze naar de bakker, trakteert ze nog eindelijk op het berg en toen heb ik me ontslagen gepakt. Ik geloof het gezicht van mijn baas moeten zien. Die keek mij aan alsof hem onder het melk drinken de koe op het gezicht wilde zitten. En dan heb ik zondags de baas gebeld. Ik zeg, moet ik ver nog eens even aan de telefoon? Ja, zegt er, die werkt hier niet meer. Ik zondags weer gebeld. Ja, zegt er, wel niks toch hier die nog aan te vragen. Ik heb die nog een keer of 10 gezegd. Die werkt hier niet meer. Ik zeg, joh, maar ik huur dat zo keer, dat keer dat zeker. Hij weet zijn, ik werd nu constant benaderd door mensen die gaan van mij willen. Hier gisteren stond er een van het leger des heils aan de deur. Meneer, zegt er, ik kom rond. Ik zeg, ja, ik doe ook. Gisteravond ging de bel.
2 kinderen met een collectebus. Ik zeg, potverdorie, dan heb ik krieg er het van. Nee, meneer, zei een van die wiesnazen, dus de bedoeling dat wij wat krijgen. Hè. Wij komen geld ophalen voor kinderen zonder ouders. Ik zeg, weg, wezen. Geweldig. Hé, maar vanavond dat ik de prijs heb gewonnen, heb ik zo'n drang om geld uit te geven. Ik denk, toen ga je zo'n voetbalclub sponsoren. Heb ik lief voor VVV in Venlo 11 etalagepoppen gekocht. Ik zeg tegen de trainer, die zit ze gewoon willekeurig op het veld. Dan doet ze nog de selectie van VVV tegen trainen, voetballen, acties maken, passeren. Ja, en omdat die poppen niet bewegen, krijgen die spelers steeds meer zelfvertrouwen. Kunnen er zelf beter voetballen. Soms belt ik de voorzitter. Ik snap het niet, zegt hij. Ik snap het niet. We zijn pas 20 minuten tegen die poppen aan het voetballen. En weer staan nu met 3-0 achter hem. Ja, ik zeg, winnen doe je bijna. Hé mensen, maar dat is geweldig, hè. Als ze zo'n prijs hebben gewonnen, hè. Als ze dan eindelijk dat aanschrift is van de banken, dat geld eindelijk op die rekening steekt. Ik geliek naar de Rabobank voor het cash. Ik zeg, ik ga hier 3 ton van mijn betaalrekening. Wat voor coupuren zit er bij de werker? Ik zeg, doe maar 30.000 briefjes van 10 euro. Hé, en die aan tellen. Door 2,5 uur zegt, dan zal ik het jou in een vuilnisstui doen. Ik zeg, nee, hij zet het nou weer terug op de rekening. De zetter zegt, nou moet je ophoren. Hoef je dat geld niet? Ik zeg, nee, ik wil alleen even kijken of ze nog goed zijn. Hey, ik ben in een Rabobank pas naar de ING-banken. Duw hem door in zo'n automaat. 6, 0, 6, 7. Pssst. Meneer, we willen medewerker. Iedereen die bij die ING-bank in je pincode huren. Oh, ik zeg, dat is niet erg. Je hebt het geld toch op de Rabobank staan. Hé, maar mijn buurman, die heeft van zijn straatprijs bij de ING-bank voor 2000 euro aandelen gekocht. En nu door de crisis zijn die nog maar 15 euro waard. Ja, men moet weten wat men koopt. Wie ik de prijs heb gewonnen, ik liep voor 2000 euro drank gewoon. Met vriend en familie 2 dagen feesten. Ik heb nu nog voor 900 euro statiegeld. Ja, mijn buurman, dat is jaloers. Dat is jaloers. Want op mijn postcode was over de auto gevallen. Toen zei Gaston, zo'n Audi A3, die is energiezuinig. Geen wegenbelasting, maar wel 20% bijtelling. Ik zeg, krijg ik dan nog 20% erbij? Gelijk een proefrit gemaakt. Ik woon nog niet in de buurt, er is toch al zo'n politieman met zo'n mooi land te zwijgen. Ik denk, dat ze in schrikken. Ik stuurde die een Audi recht op de min. Ja, en die zwijgen op mij. Ja, dat kost me nog op het laatste moment ontwijken. Ja, dat was een wijkagent. En dat was kwaad. Giftig. Ja, als een politieman zelf 112 belt, dan heb ze hem kwaad gemaakt. Ik de auto neven de weg geparkeerd. De riet die deur op. Ik zeg, goedenavond. Jij zegt er, jij bent een gevaar op de weg. Ja, ik zeg, overheen over de stoep. Blazen, zei er. Ik zeg, je blaast niet. Blazen, zei er, en anders dan blaas ik zelf. En dan weet ik zeker dat je een half jaar op rijbewijs kwijt bent. Hey, dan kreeg ik een rijontzegging en dan heb ik door de hele nacht moederziel alleen in de Audi gelegen. Ik had ze noemen een escort gehad, ja. En dan heb ik me in een taxi gebeld. Ik zeg, wat kost je me zo'n ritje terug naar Linnen? 36 euro, zei hij. Ik zeg, man, doe niks dit richting. Van 9 tot 50 vlieg ik met Ryanair naar Barcelona. Dus naar een pizzeria gelopen.
Ik zeg, Dontje rook bezorgen. Jazeker, zeg. Ik zeg, dan ga je keer een pizza mafiosi Berlusconi. Je moest me bezorgen op postcode 6067 EL in Linnen. Linnen zegt er, Linnen, waar ligt dat? Ja, ik zeg, ik ga wel even met, dan wies ik het tegen. Ik kom toe en er steekt een vrouw in die nu IKEA-keuken hebben van Jan de Bouvier. Ik zeg, en Kanjer, wat eten we vandaag? Niks, zei ze. Ik zeg, wat niks? Ik zeg, gisteren hebben we ook niks gehad. Dan zei ze, ik ga gisteren ook voor 2 dagen gekookt. Als ze maar wetsman gezet ze noemen, de postcode kan je gewoon hebben. We hebben ook eens samen op vakantie gewoon. Nu heb ik voor ons een wereldreis geboekt. Zijn we samen 3 weken lang op cruise geweest. Ja, we hadden allebei op een aparte boot. Ja, de 3 dagen België, vrouw, zeg ver zit ze. De boot was toen op zit. Zitten er ook vrouwen? Ik zeg, joh, maar die willen me allemaal aan het geld. En zegt ze, geef niet meer dan 24 euro. Ik zeg, wieso dat? Ja, zegt ze, ik kreeg hier niet meer. Hey, dan zijn we er nodig hè, met de ganse familie. Een lang weekendje in Londen gaan shoppen en we lopen er over die winkelstraat. Kies klaar zitten, vrouw. Wat een chic lingerie setje. Ik zeg, maar ze stieken wat alleen op die BH steunt. 18 pond. Dan zijn ze tellen het gewoon door Nederland. Ik zeg 9 kilo. Hey, dan komen we er ook in een zwerver tegen. Zet er, are you hier op vakantie? Ja, ik zeg, wat mijn you dan? Dat ik hier voor mijn plezier rondlopen. Zet er, you hebt dit een paar pennies om je te eten te kopen. Ik zeg, kan you maar werken? En dan, zegt er, ik zeg, dan kan you koop je eigen eten. En dan, zegt er, ik zeg, als you dan nog geld over hebt, dan wordt you lid van de postcode loterieën. Je koopt een stuk of 10 lots, want daarmee steun you de goede doelen. En dan, zegt er, ik zeg, when you have a lot of luck, you win in a big prize, you put the money on the bank en you krijgt zoveel rente, je hoeft never nooit meer te werken. Wat in een flauwe doel, zegt er, hij werkt nou toch ook nog. Nee, mensen, ik moet zeggen, ik begin me nu langzaamaan toch wel een beetje zorg te maken, want mijn vrouw die heeft namelijk een poetsviemel. Zeggen ze dat hier in Bezel ook in een poetsviemel? Die poetst de ganse dagen, vanmorgen zet ze, ver ze, ik gooi vanaf vandaag alles weg. Wat ik al langer als een jaar niet meer een einde heb gehad, ja. Ja, hier is het in de gaten, heb steeds op marktplaats. Ja, ik moet zeggen, ik geef u één goede raad. Koop niks op marktplaats, want dat is eindelijk eens gekomen op marktplaats. Want ik heb een half jaar geleden op marktplaats voor 224 euro een penis verkocht besteld. Ja. Stuur die oplichters weer vergroot gedaan zijn. Veel mensen, ik moet zeggen, het is hartstikke gezellig hier vanmiddag. En het wordt nog veel gezelliger, maar ik moet zeggen, ik word gisteravond nog op mijn plaats en het wordt ook hartstikke gezellig. Na afloop heb ik nog even aan de bar gedronken, dan kunnen we op een gegeven moment een dame neer ik zitten. En we raken aan de platen, jij weet wie dat gegeten heeft, van de een kunt van de andere zijde ze sociëteit net even stoes af kunnen zitten. Ik zeg, ja, dat is goed, en jij weet wie dat gegeten heeft, van de een kunt van de andere, ik 3 euro poes. Dan zet ze eens nog binnen een tas koffie drinken. Ik zeg, ja, dat is goed, en jij weet wie dat gegeten heeft, van de een kunt van de andere. Ik hou de koffie nog niet uit de zon, ik ga met euro op je slaapkamer. Jij weet wie dat gegeten heeft, van de een kunt van de andere. Je houdt zo'n sexy kleedje aan en met zo'n heel diep uitgesneden decolleté. En airbags zijn. Ik wist niet dat mijn springstof zo open en bloed moet opzworden. Ja, die oude schoenketting om mijn nek en met zo'n kleine gooie auto aan. Zo'n een auto aan zet ze. Ik zeg, nou, ik vind die parkeerplaats voor een schoen.
Ik zeg meidje, wens toe wie mee bovenop die schoen kunt staan, kan ik je precies zeggen wie zwaar is. Ik hou het nou netjes afstoen en dan op mijn tenen en zet ze met z'n al. Ja, ik zeg, er moest toch even wachten, de wiezer, die kunt zo doen. En toen kijkt dat me aan en me van die bruin chocolade uitgezet. Ik zeg tegen ze, mon chérie, sollen wir mal eine lila Pause machen? Dann gebe ich dir ein Ferrero-Küsschen. Na, und dann darfst du mal an meine Raffaello-Nüsse knabbern. Na, und dann schenke ich dir die längste Praline der Welt. Na, und dann wirst du sagen, boah, ist der dick, Mann. Toen kijkt dat me aan en toen zei ik, ga maar liever een kinderüberraschung. En die liet zich achterover op het bed vallen. En ik word zenuwachtig, hè. Ik word zo zenuwachtig. Ik gooide van zenuwachtig binnen en dan sprong ik op een nachtkast en een glas water. Hè. Zie ik toch een foto staan van een kerel? Ik zeg, is dat die een man, hè? Nee, zei ze, dat ben ik voor de operatie. Ja, toen was me gelachen over. Wat een zeven. Wat een klats, jongen. Wietsen, wat ik u net verteld heb, dat is een feite toch niet allemaal echt voor gebeurd. Nee, dat is een feite niet. Hé Frank, dit is op. Frank, let zo op. Let zo goed op. Wietsen, het is in het leven, kies je altijd twee mogelijkheden, Frank, en dat weet ze niet, jongen. En toen ga je achter één trouw, heb ik gehoord. Ja, dat hebben ze met jou ingefluisterd. Mensen, wij krijgen in het leven altijd twee mogelijkheden. Of du wint, of du verliest. Maar eigenlijk begint je dan bij de geboorte. Hè. Of du wil een jong, of du wil een meisje. Wil ze een meisje is het goed. Wil ze een jong, dan heb ze weer twee mogelijkheden. Of du kun ze een schoenik op haar, of du wil ze een vleugkaal. Het is een schoenik op haar, is het goed. Wil ze al vleugkaal, dan heb ze weer twee mogelijkheden. Of du vindt het niet erg, of du schaamt ze dood. Vindt ze niet erg, is het goed. Schaamt ze niet dood, dan heb ze weer twee mogelijkheden. Of du wilt begraven, of du wilt gecremeerd. Wil ze begraven, is het goed. Wil ze gecremeerd, dan heb ze weer twee mogelijkheden. Of die naar as wilt bewaren, of die naar as wilt gebroken papier te maken. Wilt die naar as bewaren, is het goed. Wilt die naar as gebroken papier te maken, dan heb ze weer twee mogelijkheden. Of dan kunnen ze het schriefpapier, of dan kunnen ze het wc-papier. Kunnen ze het schriefpapier, is het goed. Kunnen ze het wc-papier, dan hebben ze weer twee mogelijkheden. Of dan kunnen ze op een herenwc, of dan kunnen ze op een dameswc. Kunnen ze op een herenwc, is het goed. Kunnen ze op een dameswc, dan hebben ze weer twee mogelijkheden. Of dan wil ze van vorige broek, of dan wil ze van achteren. Wil ze van vorige broek, is het goed. Wil ze van achteren broek. Nou Frank, dat wil ze niet bescheren. Nee, maar dat moet ik zeggen, hè, Frank, dat is een fijne kerel, jongen. Ik ga hem deze dag nog eens opgebeld en ik zeg, Frank, zou dat niet een schoon zijn dat ik toch op maandagmiddag voor jullie die draken door een bezel zijn gaat stomme zeven kom vertellen. Ja, zegt Frank, dat is geweldig, maar dat was toen ik een voorbeeldkurs van dat doet een eeuwigheid. Dat moest toen bij ons gaat stomme zeven komen. Dat is wat zegt Frank, dat is heel gemakkelijk, jong. Want als je de wereldbol bekijkt, de wereldbol, dat zijn allemaal verschillende werelddelen. Zeggen in het midden van de wereldbol, er zit een werelddeel Europa. En Europa dat is verdeeld in allemaal kleine lijntjes. En door in het midden van Europa, daar ligt de lijntje helemaal weggeduwd tussen België en Duitsland, Nederland. En Nederland dat is verdeeld in allemaal kleine provincies. En door gans in het zuiden van Nederland, daar ligt de provincie Limburg. En door Limburg, daar ligt een plaatsje zo in het midden van Limburg, Bezel. En ik moet zeggen, Bezel, dat is het schoonste plaatsje van Limburg. Maar dan moet je rustig eens wat openen. En dat weet ik, moet een grond van mij hebben, dat is het schoonste plaatsje van Limburg. En er is op maandagmiddag te doen, zeg ik, dan staat er de tempel boemvol met mensen. Want als je door dat dak naar binnen kijkt, dan staat het toch boemvol. En die mensen die amuseren zich, hè. En die carnavalsverenigingen, die zoeken zich een stuk in die kloten. Hè. Van uw centen. En
En de vooraan op de bühne staat een puterritter en de lult in de keel hartstikke druk. En hier de tent zet te drinken, ik dat doe hem hier. Maar beste mensen, dank u wel. Moet je toch even voor betalen? Dan doet er de ganse tent mee. Geweldig. Maar beste mensen, ik heb hier gestaan om mijn levensmotto. Want mijn levensmotto is lach, je lacht zolang je leeft. Want je leeft zolang je lacht. Ik dank u, dank u wel. Ja, prachtig ver, prachtig ver. Nu huur ze al een beetje de vocale kapel die hier bezig hadden. Die was al een beetje naar de douche. Ik zou zeggen, dat kan er voor vol bij te trekken en draken. Morgen ik voor deze winst een prachtige vocale douche. Een douche. Dus ik tel terug van 3 tot 1 en dan doen we dat even met z'n allemaal samen. En een vocale douche. En dat is dus 3, 2, 1. Laat ik huren. Dat bedoel ik. Hartstikke bedankt dat je hier bezig kwam. Stijs, kom er hier even bij.